Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er nu duidelijkheid is bij de PNP. Waar gaat het om? Het gaat over het feit dat nu Roetmilda Lamonice-Sidia daadwerkelijk in de Staten gaat zitten namens de Groene Partij. Dat is allemaal gebeurd nadat de partij vorige maand uit de coalitie stapte. Dat betekent dat parlementariër Elvin Gerard medewerker wordt van mevrouw Lamonice-Sidia. Hij had zelf ook 2 medewerkers en gisteravond na een lange vergadering is besloten dat mevrouw Lisette Jansen niet langer medewerker meer is in het parlement, maar wel de partij helpt. En mevrouw Winklaar blijft net als Gerard medewerker van Lamonice-Sidia. Het is een heel stoele dans, maar er is eindelijk duidelijkheid en de Groene Partij gaat nu de komende periode tot de verkiezingen van maart volgend jaar in ieder geval de strijd aan met mevrouw Lamonice-Sidia in het parlement. Sylvania heeft positieve woorden van het IMF gekregen. De minister van Financiën, Javier Sylvania, is blij met de positieve woorden van het Internationaal Monetair Fonds. Hij laat weten blij te zijn met de conclusies in het rapport van het IMF over Curaçao. Daarin wordt benadrukt dat Curaçao een krachtig economisch herstel heeft vertoond na de pandemie. Dat komt vooral door het toegenomen verblijfstoerisme en het IMF schat dat de economische groei van Curaçao dit jaar 4,5% zal bedragen. Er is meer nieuws over de minister, want de oppositiepartijen MAN en PAR hebben gisteren de parlementsvergadering die met de minister was aangevraagd voor vandaag af te lassen. Ze zeggen dat ze alle stukken te laat toegestuurd hebben gekregen en dat het niet meer mogelijk is om alles op tijd te lezen. Dus de vergadering die gaat over de vermeende belastingkwijtschelding van 3 miljard is daarmee afgelast. Nederland biedt al langer steun aan, dat zegt de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, meneer Zsolt Szabó. Hij reageert op vragen van Tweede Kamerleden over de situatie bij het CMC. Er is sprake van een precaire financiële situatie in het ziekenhuis. En volgens Szabó is hij daarvan op de hoogte. Heeft Nederland ook vaker steun aangeboden, maar heeft Curaçao daar tot nu toe niet op gereageerd. Hij benadrukt wel dat de continuïteit en de toegankelijkheid van zorg een verantwoordelijkheid is van Curaçao. En wat betreft de medische situatie zijn er bij hem geen signalen dat de kwaliteit van de zorg in het CMC niet voldoende is. Bussen rijden met ramen en deuren open. Vanaf 1 oktober zullen de bussen van het ABC busbedrijf met de ramen en de deuren open rijden. Dit allemaal vanwege de extreme hitte. De meeste airco's kunnen niet gemaakt worden nadat ze lange tijd niet hebben gefunctioneerd. Dat heeft ook nog te maken met de periode van de pandemie. En nu gaan de bussen dus met de ramen open en de deuren open. Dat is belangrijk omdat daarmee het systeem moet veranderd worden. Normaal kan een bus niet vertrekken als de deur nog open is. Dat moet aangepast worden. De chauffeurs moeten voorzichtiger rijden. Ze moeten beter opletten op het verkeer. En dat allemaal in verband met de extreme hitte. Buren Boase zijn bezorgd. Dat heeft te maken met de reparatiewerkzaamheden aan de golfbrekers van het luxe hotel in Maripompoen. De buurtbewoners hebben ook te horen gekregen dat de werkzaamheden deze week zouden gaan beginnen, maar die zijn het daar niet mee eens. Een deel is naar de overheid gestapt om te vragen of dit daadwerkelijk betekent dat ze dadelijk minder ruimte op het strand hebben en dat er dus meer naar Boase zou gaan. Dat is hun vrees. Boase zegt dat dat niet het geval is en wil met de reparatie van de golfbrekers beginnen. Maar eerst moet de duidelijkheid in de wijk komen, zo meldt de Extra vandaag. ManPin houdt studiedag. Dat is de partij ManPin die mee gaat doen aan de verkiezingen in 2025. Die hebben een studiedag gehouden om te bepalen wat voor hen belangrijk is in aanloop naar die verkiezingen toe. De partij wil werken aan ontwikkeling, vooruitgang en een leefbaarder Curaçao. Luisteren naar de bevolking en op die manier de maatschappij, de samenleving naar een hoger plan brengen. Hoe ze dat willen doen, dat werd tijdens die studiemiddag besproken, of middag, een hele dag. Daarbij waren onder meer Suzy Camelia Reumer en Giselle McWilliam natuurlijk uitgebreid aan het woord. En de winkeliers die klagen over riolering, dat heeft te maken met de situatie in Salinha. Bij Caia Max Henriques staat het water, het rioolwater, heel erg hoog. U ziet het op de beelden.
Een beetje regen en de rioolwater gaat over de straten. Dat wil natuurlijk niemand. Dat willen vooral de winkeliers voorkomen. Want dat zorgt ervoor dat er weer minder mensen daar naartoe zouden gaan. Dus ze hebben aan de overheid gevraagd om zo snel mogelijk wat te doen aan de hoogstaande rioolwater in Salinja. We gaan even over naar een break. Zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao, want die heeft een bronzen schaakteam. Die is gisteravond op Curaçao aangekomen. Het gaat om het damesteam van Curaçao dat een prachtige prestatie heeft geleverd door de bronzen medaille te winnen in de categorie E tijdens de Olympiade voor schaken 2024 in Budapest, Hongarije. 3 van die 5 teamleden hebben ook nog de norm behaald voor de internationale schaaktitel Candidate Master. Helemaal knap is het als je bekijkt dat het gaat om meisjes van 10, 12 en 19 jaar die op een zeer hoog niveau schaken en daarmee laten zien dat Curaçao op zoveel sporten en dus ook het schaken een heel hoog niveau behaalt. Hartstikke gefeliciteerd. Dan gaan we naar iets heel anders. Gisteren is onze collega Elmerik Tielman op een boot gestapt, een hele mooie zeilboot, en heeft 12 uur lang is hij op zoek gegaan, samen met heel veel deskundigen, naar walvissen. Dat heeft allemaal te maken met de Caribbean Cetacean Society. Dat is de Caribische organisatie voor walvisachtigen. En Stacey McDonald had ons uitgenodigd. En Elmerik is meegegaan en heeft op de boot ook daadwerkelijk een interview gedaan met Stacey McDonald van deze organisatie. Met de vraag, wat hebben ze de afgelopen weken gedaan? Weken waarbij ze bijna dagelijks op zoek zijn gegaan naar walvissen in de buurt van Curaçao. Voor de ABC-eilanden. We zijn inderdaad begonnen in Santa Cruz vandaag en nu aangekomen in het Spaanse water. En deze laatste dag was, in totaal heeft de expeditie 18 dagen geduurd. We hebben 6 dagen per eiland de wateren gemonitord. En vandaag was een bijzondere dag, omdat we een hele bijzondere soort hebben gezien in de wateren van Curaçao. Het onderzoek dat we doen richt zich op het onderzoeken van dolfijnen en walvissen in het Caribisch gebied. En wat we vandaag zijn tegengekomen, dat heet de striped dolphin. En de striped dolphin is nog bijna unieker dan de orca. De orca kennen veel mensen en die vinden we wel heel bijzonder als we hem tegenkomen. Niet veel mensen weten ook dat de orka's in het Caribisch gebied voorkomen. Mensen denken van ja, die gaan meer naar de koudere gebieden, maar wij hebben ze ook hier. Maar deze striped dolphin hebben wij tot nu toe maar 2 keer gezien gedurende de 4 jaar dat we dit onderzoek doen in het hele Caribisch gebied. En hoe lang was die reis met die expeditie? Nou, dit was best een lange reis. De boot is eind augustus vertrokken uit Martinique, eerst naar Aruba. En we eindigen dus nu bijna eind september in Curaçao. Dus in totaal kan je wel zeggen dat de hele trip 30 dagen heeft geduurd. En we zullen zulke expeditie zo meer krijgen voor de komende 5 jaar, 10 jaar? Ja, dat hopen we wel. Dit is de 2e keer dat we de expeditie hier doen. Vorig jaar was de eerste keer dat we de wateren van de ABC-eilanden hebben onderzocht.
En we hopen dit vaker te kunnen doen in de toekomst. Zeker voor de komende 5 tot 10 jaar. Want hoe vaker we het doen en hoe meer data we kunnen verzamelen, hoe beter we weten hoe goed het gaat met de dolfijnen en walvissen in de wateren. Waar we rekening mee moeten houden. Welke maatregelen we eventueel moeten nemen om ze beter te beschermen. Dus daar is meer informatie en meer data voor nodig. Dus we hopen zeker dat we dit vaker kunnen doen. Het kost natuurlijk veel geld, dus we hopen dat de fondsen daarvoor ook binnenkomen. Maar het plan is wel dat we dit langdurig kunnen blijven doen. Succes. Dankjewel. En dan eindigen we nog met internationaal nieuws. Er is veel aan de gang tussen Argentinië en Venezuela. De Argentijnse justitie heeft namelijk de arrestatie van president Maduro bevolen. Daarop heeft Venezuela de arrestatie van de president van Argentinië bevolen. Het heeft allemaal te maken met volgens de Argentinië schending van de mensenrechten door Maduro. Een paar uur nadat dat bekend werd, heeft daadwerkelijk Venezuela gezegd dat de Argentijnse president moet worden vervolgd voor diefstal van een Venezolaans vrachtvliegtuig. De twee landen staan lijnrecht tegenover elkaar. Het begon natuurlijk bij de presidentsverkiezingen van eind juli, die volgens Argentinië en ook andere landen niet eerlijk zijn verlopen. Nu er daadwerkelijk een arrestatiebevel is uitgevaardigd tegen Maduro, heeft Venezuela teruggeslagen. De Nationale Kiesraad heeft gezegd dat Argentinië en vooral de regering zich nu al heeft schuldig gemaakt aan een hele hoop van strafbare feiten, waaronder het stelen van vliegtuigen en criminele samenzwering. We houden het voor u in de gaten en hopen dat het niet verder uit de hand loopt. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.